Maar dit is dit is voor mannen, niet voor vrouwen. Zouden vrouwen daarop kunnen plassen, denk je? Nee, mevrouw. Dat is goed dan. Het gebrek aan openbare vrouwentoiletten wordt niet gezien als argument tegen wildplassen. Wij zouden onze blaas moeten legen in een mannenurinoir. Maar kan dit wel? Ik durf bijna niet te plassen omdat er een vrouw bij is. Normaal is het ik zal niet kijken. Ik zal niet kijken. Ja, ik bedoel, dan moet ik hier boven hangen. Maar dat kan niet, want ik ben nogal aan de kleine kant. En dan raak ik dit vieze... Ugh. Kan dit wel, dames? Nee, het is sowieso veel te hoog. En dan sta ik gewoon open de blond. Dan ga ik gewoon liever daarachter de struiken. Daar is niet voor gemaakt. Waar ga jij naar de wc als je heel nodig moet? Naar huis. Er is niks hier. Nou, in ieder geval niet in die urinoir. Vrouwen zouden hier ook in moeten plassen. Zou dat lukken, denk je? Ik denk alleen als je een hele grote vrouw bent, dan zou het misschien lukken. Maar anders dan, zie ik echt geen mogelijkheid. Ik ben te kort. Nee, lukt niet. Nee. Nee, mevrouw, nee, dit is voor mannen. Ja, tenzij je een plastuit hebt, maar anders dan lukt het niet. What the fuck, het is toch zo seksistisch als hel. Elk weekend komen er van die gigantische grote stinkende plaspalen tevoorschijn. Nou, leuk dat je daar kan pissen als man, maar ja, als vrouw moet je maar tussen twee auto's gaan zitten of zo. I don't know, maar ik, ja, een beetje onzin. Denk je dat er meer openbare vrouwentoiletten moeten komen? Nou, gewoon sowieso meer openbare toiletten. In Nederland is dat gewoon sowieso echt belachelijk weinig. Hoe zou je het doen? Dat zou dan sowieso met de broek naar beneden moeten. Maar dat zou ik altijd zo niet doen. Maar dat zou dan... Want zo gaat het niet lukken. Nee, onmogelijk. Nee, dat wordt een natte broek.